in het openbaar hun behoefte te doen. Voorzitter, het viel te verwachten. Er is een nieuwe traditie van de heer Wilders. Hij begint met lijstjes. Dus ik heb ook een lijstje vandaag. Bestorming en vuurwerkbommen in Woerden. Hakenkruizen en white power bij een AZC in Zuid-Laren. Hakenkruizen in Boelenslaan, Friesland. Eigen volk eerst en rot op in Voorst. Nee, AZC met een Davidster in Wezep. Eigen volk eerst in Brunsum. Een huis van een Syrisch gezin beklad in Deventer. Hakenkruis en refugees fuck you in Tolen. Voorzitter, ik ga deze incidenten niet in de schoenen schuiven van de heer Wilders. Ook al roept hij op tot verzet. Ik ga ook niet zeggen dat alle mensen en de achterban van de heer Wilders dat het racisten zijn. Helemaal niet. Dat zou te flauw zijn. Dit zijn namelijk incidenten. En de mensen die dit doen, moeten we keihard aanpakken. Net als vluchtelingen die rotzooi trappen. Maar om dan te doen alsof een hele groep van vluchtelingen of alle vluchtelingen criminelen zijn en mensen die hier rotzooi komen trappen, of als ik zou doen dat alle mensen die kritisch zijn op vluchtelingen racisten zijn, dat is allebei even erg en dat zou de heer Wilders niet moeten doen. Voorzitter, ik vertel de verhalen van normale Nederlanders die dit meemaken in hun wijk en ik ga daarmee door. Meneer Klaver, uit Arnhem. Voorzitter, meneer Klaver. Voorzitter, het is mooi hoor, weer zo'n lijstje, gaat u vooral zo door, hip hip hoera. Zeker. Maar het zeker punt doen. Is het volgende, u doet hiermee alsof al die vluchtelingen die zijn precies hetzelfde zijn. En u kunt toch ook aangeven dat dit de incidenten zijn. En u kunt toch ook aangeven dat de mensen die rotzooi trappen in Nederland, want daar zouden we het nog over eens kunnen worden ook, dat je die keihard moet aanpakken. Net als de racisten hakenkruizen kladden. Dat zijn toch, die zijn van precies hetzelfde laken en pak. Die moeten toch allebei even hard gestraft worden. Dat is toch de oplossing die we zouden moeten zoeken. Want u kakelt veel, meneer Wilders. Maar leg een keer een ei. Hoe lossen we dit dan op? En dat betekent keihard bovenop zitten als er incidenten zijn.